In de schoonmaakbranche wordt nog heel veel traditioneel schoongemaakt, terwijl ons eigenlijk heel veel lichamelijk werk uit handen kan worden genomen. Daarover spreek ik met Frank van der Ven. Frank, welkom. Hoe kun je het schoonmaakpersoneel nou gelukkiger maken? Door met hun samen te werken en te luisteren op de werkvloer wat eigenlijk er leeft en dat te vertalen naar betere producten. Ja, dan hebben we het natuurlijk over een product wat jullie hebben ontwikkeld ook. Hè? Laten we eerst even kijken wat voor een product dat is voordat we het erover gaan hebben. Frank, 70 tot 75% van de mensen in de schoonmaakbranche is vrouw. Is dat nog iets waar je rekening mee hebt gehouden bij het ontwikkelen van dit product? Jazeker, tot nu toe waren wij als mannen gewend om producten technisch te ontwikkelen. En nu hebben we voor het eerst een aantal mensen gevraagd om op de werkvloer te gaan kijken en samen te gaan werken met de vrouw. 70% zeg maar, van de gebruikers zijn vrouwen. En die hebben vervolgens 3 maanden daar stage gelopen. Er waren mensen die van school kwamen in design, vormgeving, technische ontwikkeling. En die hebben voor ons eigenlijk gekeken van wat gebeurt er nu wel en wat gebeurt er nu niet. En hebben ons een aantal ideeën gegeven wat we beter zouden kunnen doen en slimmer kunnen doen. Maar waarom heb je ervoor gekozen om dat juist met studenten te doen? Om dat zo in te zetten en niet gewoon zelf op te pakken? Omdat wij eigenlijk voorbelast zijn met informatie. Wij hebben heel veel dingen gezien en eigenlijk waren wij niet meer open-minded. En eigenlijk deze mensen komen nieuw van de universiteit vandaan. Zijn nog niet ingegeven door allerlei traditionele denkenwijzen. En hebben ons eigenlijk onze ogen geopend. Dus eigenlijk ja, de frisse blik. De frisse blik, ja. Mens en machine kunnen ook prima samenwerken hè, met dit apparaat, laat het ook eigenlijk zien. Hoe combineer je nou die eigenschappen van die schoonmaker en die mop in de machine? Hoe hebben jullie dat gedaan? We hebben het gedaan door eerst te kijken om vast te stellen dat er eigenlijk geen enkele glimlach op het gezicht was terwijl mensen aan het schoonmaken waren. Vervolgens hebben wij gezegd, oké, we kunnen eigenlijk de beweging die men doet naar voren, naar achteren, naar links en naar rechts, kunnen we eigenlijk ook in de machine brengen, de wendbaarheid. Ik vergelijk het altijd met de grasmaaimachine. Bij een grasmaaimachine kun je alleen maar baantjes lopen en je kunt niet plotseling naar links en naar rechts. En dat was eigenlijk bij alle grote machines is dat het geval. En bij de mop is men gewend dat meteen een pasje naar links en een pasje naar rechts. En dat hebben we eigenlijk nu vertaald naar een machine. Dankjewel Frank. Wij gaan hier even naar de break, maar zijn zo meteen terug. En dan duiken we nog dieper in de facilitaire dienstverlening. Dus blijf zeker kijken. Tot zo.